Oda Mobiel reist rond. Hoe nu verder met Venray on Ice? Het is vandaag 30 augustus. Dit is het Pelemaasjournaal. De jaarlijkse terugkerende 3-kringenwedstrijd voor politiehonden wordt op zondag 1 september gehouden bij PHV Buitenlust in Venray. Aan deze wedstrijd wordt deelgenomen door de kringen Eindhoven, Veghel en Peelstad, die elk hun 3 beste honden afvaardigen. De honden strijden om de titel kringkampioen. Het terrein van PHV Buitenlust is gelegen aan de parallelweg van de A73. Het programma begint om 9 uur 's ochtends en het stelwerk gaat om 2 uur 's middags van start. In september introduceert Oda Park een nieuw project, Oda Mobiel. Dit bestaat uit een 3-tal caravans die over de Limburgse Noord-Zuidas gaan reizen. Op dit moment wordt de laatste hand gelegd aan de 3 mobiele installaties. Alle 3 de caravans hebben een compleet nieuw uiterlijk en een nieuwe functie gekregen. Maar daar ging behoorlijk wat aan vooraf. Het eerste wat er gebeurde was de keuze maken uit de caravans die geschikt waren voor dit project. En dat wil zeggen zo goedkoop mogelijk. En dan moet ik eerlijk zijn, deze die we hier zien, die lekkere Oda, die hebben we dus inderdaad via internet gevonden. Die hebben we gekocht, vrij goedkoop. Hij was helemaal compleet, inclusief voortent, bestek, koffiezetapparaat. Je kunt het gek niet denken, maar het zat er allemaal in. De caravan werd compleet gestript en omgetoverd tot een kleurrijke kitschmobiel met de naam Lekkere Oda. Vanuit deze caravan worden hapjes en drankjes uit naam van Oda geserveerd. Eén caravan is compleet in aluminium gehuld en dient van binnen als tentoonstellingsruimte. Daarom de naam Mooie Oda. De laatste is Slimme Oda, een caravan voorzien van schoolbordverf. Medewerker Martin Arends heeft veel tijd besteed aan deze caravan. En de bedoeling is dat die Slimme Oda, dat die dus meegenomen wordt en rondreist hier in Venray en omgeving naar scholen toe. Daar komen allemaal stoeltjes in te staan, die we eruit kunnen halen. En allerlei materialen worden erin gelegd en dan rijden we naar een school toe. En dan op het schoolplein of in de omgeving, dan worden die stoeltjes buiten gezet en dan wordt er een educatief programma gedaan. Dus, dat lijkt me ontzettend leuk om daar aan mee te werken. De realisatie van het project heeft ongeveer 2 maanden geduurd. In totaal hebben zo'n 12 mensen aan de caravans gewerkt. Een gevarieerde groep mensen die leiden tot een goede samenwerking. Er zijn erbij die ontzettend snel kunnen werken, die gedempt moeten worden. Maar voor de rest met humor en harde werkers als vrijwilligers, dan is het toch een ontzettend leuk werk geweest. En dat kan alleen als het team goed op elkaar is afgestemd. We waren niet altijd eens met elkaar, maar dat moet ook, hè, als we maar allemaal bijleggen weer. De caravans zijn nu in principe klaar. Er hoeft alleen nog maar wat aan de afwerking gedaan te worden. De groep vrijwilligers is blij met het eindresultaat. We zijn bijzonder tevreden over hetgeen wat er eigenlijk gepresteerd is. Maar voor de rest, we vinden het allemaal even mooi. De Lekkere Oda die heeft wat meer uren gekost dan de rest. Maar uiteindelijk, wat je ziet is een prachtige caravan. Dus, en we zijn allemaal best wel tevreden over hetgeen er allemaal geproduceerd is. Dus dat is mooi. 4 september vertrekt de karavaan naar Maastricht om het pad van Oda te volgen. Daarna staan de projecten op 8 september in Oda Park bij de opening van de tentoonstelling van beeldend kunstenaar Rob Scholte. Op zaterdag 5 oktober 2013 openen 6 TBS-klinieken hun deuren voor het publiek. Belangstellenden kunnen een kijkje nemen achter de muren en een antwoord krijgen op de vragen over TBS en de behandeling en veiligheid in een TBS-kliniek. Ook TBS-kliniek de Rooise Wissel in Oostrum doet aan de open dag mee. De Rooise Wissel kan op 5 oktober maximaal 300 bezoekers verwelkomen. In 4 verschillende tijdsblokken worden telkens 75 bezoekers ontvangen. Inschrijven is verplicht en kan vanaf vrijdag 30 augustus tot uiterlijk zondag 22 september. Venray on Ice wel of niet terug op het Schouwburgplein? Dat is de grote vraag. Venray Events wil dat de ijsbaan weer terugkeert naar het plein. Vanwege geluidsoverlast moest Venray on Ice afgelopen jaar uitwijken naar het grasveld bij de Grote Kerk. Die locatie was geen succes. Venray Events heeft voor de komende winter een ontheffing gevraagd aan de gemeente voor overschrijding van de geluidsnormen. Bewoners wilden een informatieavond hierover. Gisteravond vond deze plaats in het gemeentehuis.
De uitkomst van deze avond bleek niet positief voor de organisatie van Venray on Ice. Van de ene kant een heel positief gesprek. Anderzijds merk je toch dat er bezwaren zijn tegen de huidige chiller. De vriesmachine die de ijsbaan moet maken. Dat geluid dat blijkt toch een storende factor te zijn. Sommige bewoners kunnen daar niet mee weg. Ja, en spreken daar een dreiging mee uit om daarmee het ijsbaanspektakel tegen te houden. Ja, nu is natuurlijk het laatste woord is altijd aan het college van BMW. Wat gaan die daarmee doen met wat er gisteravond gezegd is? En dus in die zin weten wij als stichting ook nog niet of het nou wel of niet kan. Enkele omwonenden hebben laten weten naar de rechter te stappen als de gemeente een vergunning verleent. Het enige alternatief lijkt de huur van een stiller apparaat. Dit betekent weer extra kosten, terwijl de sponsorinkomsten voor het evenement drastisch zijn gedaald. De organisatie weet dan ook niet hoe het verder gaat. Hoe we dit verder op gaan lossen, dat is even moeilijk. Want zoals ik ook al in de Pilemaas aangegeven heb, wordt het toch een hele kluif om sponsoring bijeen te krijgen. En daar gaan we alsnog wel ons best voor doen. We gaan zelfs kijken of we nog een andere chiller kunnen huren en of dat allemaal financieel haalbaar is. Maar ik kan er totaal geen toezegging in doen of dat allemaal gaat lukken. En het wordt daardoor wel alleen maar moeilijker, want er komen weer meer kosten bij daardoor. De aankomende 3 maanden gaat de organisatie zoeken naar een oplossing. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er een uitzending van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen is het geruime tijd droog. Eerst zijn er zonnige perioden. Later in de ochtend en in het begin van de middag is het geheel bewolkt. Er zijn later enkele buien of lange perioden met regen. Het wordt zo'n 21 graden. Ik wens u een prettig weekend en graag tot maandag.